maar gewoon helemaal omsingeld met allemaal Duitsers. Ga je dat veel meer bij elkaar staan? Begint ie. Ik ben de fotograaf vandaag, hè? Ja. En eens even kijken, hoor. Ik maak zelf een foto. Iedereen is hier. Mijn baas is plus. Laat eens wat zien.
gehoord worden. Dus wat gaan we proberen? We gaan die proberen te vinden. Hoe gaan we dat doen? We gaan het doen door te proberen